Oh my god, we're booking flights. 3, 2, 3. Booking confirmed! We're going to Toscane! Hoi, super leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Morgen ga ik dus gewoon naar Italië toe. Oh my god, ik heb er zoveel zin in. Ik ben nog nooit in Italië geweest, dus dat wordt sowieso super leuk. Ik ga samen met Caris, Sofia en Cheyna. Dat zijn gewoon 3 vriendinnen die ik hier heb ontmoet. Cheyna en Caris komen uit Engeland en Sofia komt uit Amerika. Dus hun moedertaal is allemaal Engels. Dus waarschijnlijk wordt er ook best wel veel Engels gepraat in deze video, maar dan ga ik natuurlijk gewoon vertalen. En dat is ook gewoon goed voor jullie Engels. Dus op zich leren we er misschien ook nog wel wat van. Ik heb er in ieder geval echt super veel zin in. Dus ik zie jullie morgen. We're going to Italy! Woo! Look, we're all wearing the same. Guys, I have seen it in movies. Yay! We're at the Tower of Pisa. Sophia, do you like it? I love it so much. We moesten natuurlijk even die bekende foto maken. En daarna gingen we ook nog even lunchen in Pisa. En kijk hoe cute al die restaurantjes eruit zien. Why am I this pale? I'm a ghost. Oké, we zijn nu aan het wachten op onze trein en dan gaan we naar Florence. Yay! We zijn dus met de trein in ongeveer een uurtje van Pisa naar Florence gegaan. En Florence was zo mooi. Kijk dit dan. Ik ben echt verliefd geworden op Italië. Dus ja, we hebben dus eerst een stuk gewandeld naar ons hostel toe. En we zaten in een hostel dat heet Plus Florence. En ik had zelf nog nooit in een hostel geslapen, maar ik zou het echt iedereen aanraden. Want we hebben voor deze kamer maar €68 per persoon betaald voor 3 nachten. Dus dat is echt super goedkoop. En zoals je kan zien was de kamer gewoon heel netjes. Het was schoon, we hadden een eigen badkamer. Ja, ik vond het gewoon echt helemaal top. Oké, we zijn nu in een restaurant, we hebben net lekker gegeten. Did you like it? I'm out of 10. What would you rate it? I would rate it a solid 8.5 out of 10. Food, amazing, 10 out of 10. This, though, took like a good 45 minutes, so that drops it to like a 8. Okay. I agree with Sophia on the 8. The food and the drink took long, but the decor of the place looks so cool. Good morning! Day 2 in Italy! Yeah! Look how beautiful it is! Oh my god, this is our view! From our room! We zijn net uit het raam geklommen en nu zijn we hier! Oh my god, it's so pretty! We zijn nu in een restaurant bij het Antwerpen. Kijk hoe lekker dit eruit ziet. Toen hebben we een stadswandeling gemaakt met een app die heet GPS My City. En die app laat alle hoogtepunten van de stad zien die je echt moet bezoeken. En ook met uitleg van alle monumenten en zo. Echt heel leuk. Echt een aanrader om die app te downloaden als je een citytrip gaat doen. We have ice cream! So we're at the river, we're at Onderweg in Florence. Look at the river. On the edge, living on the edge. It's literally. We zijn nu op een uitkijkpunt en ik denk echt dat dit een van de mooiste plekken is waar ik ooit ben geweest. Gewoon, dit is echt niet normaal. Overal waar je kijkt is het gewoon mooi.
Piazza Michelangelo, I believe. Isn't this one of the prettiest places you've ever seen? I'm speechless. I don't even know what to say. This is insane. It doesn't feel real. We zijn nu echt op een hele mooie rooftop bar. Thank you so much. En ik had dus een cocktail besteld waar ik al ging aardbeien eten. En nu dacht hij dus dat we bedoelden straws, like rietjes, weet je wel. Dus hij zei, ben je allergisch voor rietjes? Hij dacht dat ik allergisch was voor rietjes. We zijn nu weer aan het eten en er is hier zelfs een live band. Dit is echt zo leuk. Kijk hoe ik het heb. I'm having a steak and some chips. You? I'm having a pizza, so boring. Of course you are. We're in Italy. Also boring pasta. Oké, dus Karis is vegetarisch eigenlijk. Maar ze gaat nu vlees eten. And look where we are. We need to take a bus to go to a wine tasting, and like we are the only people in this whole city. Yeah, I don't know What is this? That is insane. Goedemorgen, het is vandaag zondag en we zijn net al met de trein geweest, met de bus geweest en we zijn nu in Toscane. We gaan hier een wijnproeverij doen, maar waar we nu zijn is zo mooi. Ik heb nog nooit zoiets moois gezien. Dat zei ik volgens mij gisteren ook al, maar ik vind Italië zo mooi. Het is echt niet normaal. Walking along the highway in San Gimignano, trying to find the vineyard. Oh, don't get close. So what would you rate the wine tasting? I've had the best experience. I would rate it a 10 out of 10. Me too. Great wine, great food, great views. You, Karis? Easily a 10 out of 10. Sophia? 11. Can't fault it. It's the best thing Had 4 ever. glasses of wine, loads of food, really happy. Amazing lots of cheese. photos. Beautiful Amazing views. cheese. It was amazing. So yummy. My nails are the beans. We made it! It was so stressful. This is the most stressful day ever, but the best Such a day headache. ever. The wine. Oh, the wine kicks in now. The wine. We made it! We are at the last meal of our trip, yay! We don't have energy, but we do have good food.
That's all that matters. De volgende ochtend moesten we om 5 uur opstaan, want we moesten om 9:30 vliegen. Maar we waren natuurlijk in Florence en we moesten vliegen vanuit Pisa. Dus wij helemaal moe daarheen reizen, hadden we 2 uur vertraging. Ja, dat was wel een beetje irritant. Maar ja, uiteindelijk is alles gewoon helemaal goed gekomen. En vlogen we dus weer terug naar Sevilla. Nou, ik ben weer thuis in Sevilla. Ik ben best wel moe, maar ik heb echt de allerleukste dagen ooit gehad. Morgen moet ik wel weer naar school, maar dat ga ik ook voor jullie vloggen. Dus de volgende video wordt weer een schooldag in mijn leven. Om jullie weer een beetje te updaten over mijn school hier. Dus als je dat niet wil missen, vergeet dan zeker niet te abonneren op mijn kanaal. En even een duimpje omhoog te doen op deze video als je het leuk vond. En dan wil ik je heel erg bedanken voor het kijken. En dan zie ik je hopelijk weer bij mijn volgende video. Doei!